Eerste schop in de grond in Alpha. Dorpskermissen 2015 gaan door. Het is vandaag 5 december. Dit is het PLMA-journaal. In Alpha, dat sinds 2011 in handen is van het Chinese bedrijf Bihab, gaat verhuizen naar de Huls 2. Jan Tulkens, Europees directeur van Inalfa, verwoordde onder andere de centrale ligging van Venray op de kaart van de automobielindustrie en de daarbij behorende mogelijkheden. Inalfa blijft groeien. Om u een beeld te geven, wij hebben de ambitie om in 2016, maar ook naar 2020, onze organisatie ongeveer te verdubbelen. Dus dat betekent ook dat wij de ambitie hebben om een van de grootste wereldspelers te worden als het gaat over daksystemen in de auto-industrie. Na veel voorbereidingen, waarbij niet alleen werd gelet op praktische zaken, maar ook op de uitstraling, was het zover. Een mooi moment vandaag, groundbreaking. Ja, wat gaat er vandaag eigenlijk gebeuren? Nou, wat vandaag gaat gebeuren is dat de eerste stap gezet wordt in een nieuw gebouw voor Inalfa Roof Systems. Het is een gebouw wat naar de toekomst toe behoorlijk wat faciliteiten met zich meebrengt. Dus het wordt ook een gebouw wat qua uitstraling gerelateerd is aan wat de auto-industrie ook is. Mooie vormgeving, goede uitstraling, wat de auto-industrie belangrijk is. En daarnaast is het zo dat in dit gebouw het hoofdkantoor gevestigd wordt voor Inalfa wereldwijd. Want wij beleveren wereldwijd daksystemen aan al onze klanten. Dus het hoofdkantoor wordt hier in Venray, hier in Limburg geplaatst. Waar we van hieruit alle kennis kunnen verdelen naar de andere regio's. Dus het is een heel belangrijk moment in de historie van Inalfa. Bijzonder was het bezoek uit China. Namens de ambassade van China waren de Chinese ambassadeur en de counselor van Economische en Commerciële Zaken aanwezig. Onder de aanwezigen waren ook de gedeputeerde Twan Beurskens en de burgemeester aanwezig, die het belang onderstreepten van Inalfa en Venray. Nou, niet alleen veel voor Venray, maar eigenlijk voor de hele regio. Wat hier gebeurt is echt het neusje van de technologische zalm. En het is heel fijn dat dat in Venray kan, want Venray en Inalfa hebben al bijna 60 jaar, ruim 60 jaar een intensieve relatie. Dus we zijn heel erg blij dat het hier in Venray weer kan worden voortgezet. Maar het is niet alleen voor Venray belangrijk, zoals ik al zei, het is eigenlijk voor heel Nederland heel belangrijk. Maar dat is dan toch wel mooi dat dat dan nog in Venray kan blijven? Daar zijn we heel blij mee natuurlijk, maar we zouden denk ik de regio tekort doen wanneer we het daarbij laten. Het is voor de hele regio van enorm groot belang dat Inalfa hier blijft, want het is goed voor de innovatieve kracht van onze regio, maar ook voor de werkgelegenheid. De toekomst van het oude Inalfa-gebouw, dat medio 2016 leeg zal staan, is nog onzeker. Ja, ik kan ook niet in de glazen bol kijken. Ja, ik kan er wel in kijken, maar dan weet ik niet hoe de toekomst eruit ziet. Dat is natuurlijk nog even een punt waar goed naar moet worden gekeken. Ja, dat moeten we even afwachten, maar ik ga ervan uit dat dat helemaal in orde komt. Het belooft een groot en intensief project te worden. En wanneer gaat het hier open? Ja, het gaat hier open in 2 fases. December van dit jaar, van volgend jaar zullen we de eerste fase klaar zijn. Maar de eerste productiemiddelen, dus de productielijn deze kant op gaan met een x-aantal medewerkers. Rondom april volgend jaar zullen de kantoren klaar zijn. Dan kunnen de kantoren mensen in. En rondom de zomervakantie 2016 zal het overige vanuit productie, vanuit de vorige locatie hier naartoe gebracht worden. Dus dat betekent rond augustus 2016 dat we compleet hier aanwezig zullen zijn. De dorpskermissen gaan definitief door in 2015. Door het opzeggen van het contract met de gebroeders Rechter was het een tijd lang onzeker of er nog wel een exploitant te vinden zou zijn. Dit betekent een meevaller voor de dorpen, die gehecht zijn aan hun jaarlijks dorpsfeest. De vrees was dat door de verminderde belangstelling en de krappe financiële marges er weinig exploitanten trek zouden hebben in een contract. Het gaat om 11 kermissen in 13 dorpen. De kleinste dorpen Smakt en Vredepeel hebben geen eigen kermis. De exploitant is verplicht om alle 11 dorpen, ook de kleine en verliesgevende, onder zijn hoede te nemen. Voor half januari wordt de nieuwe exploitant bekendgemaakt. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er een nieuwe uitzending van Venray van Toen. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vanavond op pakjesavond
is het bewolkt en geleidelijk gaat er lichte regen vallen. Het wordt ongeveer 3 graden. Zaterdag begint de dag met veel bewolking en er kan nog wat motregen vallen. 'S Middags zijn er enkele opklaringen met wolkenvelden en stapelwolken. Tijdens zonnige perioden kan de temperatuur oplopen tot 7 graden. In de nacht van zaterdag op zondag kan het licht vriezen. Zondag overdag is het droog met zonnige perioden en maximaal 6 graden. Dit was het PLM Maasjournaal. Ik wens u een fijn weekend en tot de volgende keer.